deze speciale dag van de Memmetaal op het Waard bij Moddergat een plak met weerde voor Aantjelle Soeboer van Nieuw Sociaal Contract. Liek als dit plak op het Waard budget de Memmetaal voor het Keermelet ek een heel soort. Ik vind het heel wichtig dat we die meertaligheid oerijn houden. En we hadden grote geluk dat we hier in Friesland in een gebied zijn en in een gebied opgroeien waar die meertaligheid eigenlijk van nature is. Dus omdat we het Fries gaan, en daarna is het Nederlands en het Engels, ja, ben we eigenlijk per definitie in een meertalige omjouwing. En ik denk dat dat heel waardevol is, want van u daar kun je echt heel makkelijk meerdere talen weer leren. Wat budget de Memmetaal voor Friesland? Ja, ik denk dat de Memmetaal heel wichtig is voor elke ien. Memmetaal is zowel wichtig voor jij als persoon, want het is natuurlijk een beetje een ruut naar die ziel, zeg ik altijd. Maar het is echt een spiegel van het landschap. We bestaan alle hele oren mooie culturele dingen, een pad van de identiteit. Maar het is echt gewoon instrumenteel heel belangrijk. Dus het is echt gewoon een taal die we heel goed leren kennen, omdat het heel dicht bij u staat. Omdat het joort de dag van de Memmetaal is, staan we hier op Moddergat, letterlijk met de voeten in de klei. Wij zullen aansneven zien hoe het in de stad is met het Friesk. Ga je mee? Wist je wel dat joort de dag van de Memmetaal is? Nee. Nee, wisten we net. Nee, wist ik echt niet. Het is dat jou het zei, maar we wisten het net. Nee, dat wist ik net. Nee, dat wist ik niet. Nee, geen idee. En wat is het eerste Frieske woord of zin dat in jou opkomt? Oh jeetje, ik ken een beetje Fries. Nou, mem. Net stellen maar in. Jerebare. De eerste zin van het gedicht of het lied Heiteloon werd de diek het loon omklammert, lieke memmejerm haar ben en dat de wilde zee jamk vlammet naar een hap uit Frieso's hern.